Kato kijker. Leuk dat jullie even kijken. Ik heb hier de man naast me staan, een grote wereldkampioen, Robert de Haan. Wij hebben vandaag hem gevraagd om de mensen of de rijders te examineren. Samen met Ricardo Romkema. Nou, de twee wereldkampioen bij elkaar. Ja, wie heeft dat? Ja, gewoon kartfestival in samenwerking met de GP van Zwolle. Hoe leuk kan het zijn? Hoe is het? Wat zijn de vereisten op het ogenblik? Ja, we zijn de rijders van de Rookie F1 en de Rookie F2 aan het beoordelen. En de Rookie F1 zijn meer de rijders die al een jaar NK erop hebben zitten. En de Rookie F2 zijn net de rijders die komen kijken. Dus we zijn ze aan het beoordelen over wat ze dit jaar gaan rijden. Hey, en zit er talent erbij? Ja, er zitten wel wat rijders erbij die kunnen gas geven. Er zitten er ook natuurlijk nog rijders bij die veel moeten leren. Maar ze maken allemaal mooie stappen. En botsen, doen ze wel botsen? Rookie F2 gaat er af en toe nog wel hard aan toe. Maar dat moeten ze ook leren natuurlijk. Ze zijn allemaal nog heel jong. Gelukkig dat ze geen klikbumpers hebben. Hè? Want als dan dat gezeik komt, dan kan dat niet meer. Hè? Ja, dan hadden we wat problemen met de 10 seconden penalties. Hey, en jij hebt ook vroeger Rocky gereden. Wat vond je dat nou? Vond je dat leuk? Of vond je dat, hoe heb je dat ervaren? Ja, ik vond het heel leuk om de Rocky te rijden. Het was wel grappig. Bijna alles vol gas en heel veel slipstreamen. Dus het was altijd wel een leuke klasse om te rijden. Nou, ik heb een hele mooie foto van zijn vader gehad. We hebben een mooi evenement met de kartbeurs. Helaas bestaat dat niet meer. Maar ik heb die foto nog steeds hangen hoor. Ik vind het nog steeds gaaf. Met jou op kop. Ja, dat is een mooie foto. Hé, hey, wat ga je doen dit jaar? Ga je nog wat... wat heb ik gehoord? F4, een beetje het echte werk? Ja, dit jaar Formule 4. We kunnen nog niet zeggen welk kampioenschap, maar het wordt Formule 4 dit jaar. Hou me in de gaten. Robert Daan, bedankt voor het kijken.